Goedemiddag en welkom bij Joet. Frieske squalbesturen verwacht je dat zientallen Lietse squallen de komende jaren dichtmatten. Het al leerlingen in het hut waarom hield iets vaker zullen Frieske basissquallen dat toch de norm van minimaal 23 leerlingen net helje. En boven dat kiezen ouders jeder vaak grote squallen, maar meer verschennings. Vooral het platteland krijgt het dreig. Als je het hebt over 6000 benen en je weet dat ongeveer de gemiddelde grootte van de Friese basisscholen 100 benen is, ja, dan kom je al heel gauw op het getal van 60. Nou is dat natuurlijk net de steeds dat dat gebeurt, maar ja, het zal wel best wel een behoorlijk aantal wezen die wat dat betreft in een gevarenzone komen. Een aantal basissquallen had dit squal hier had dwarren al sluiten matten. Christelijke basissquallen het Ljochbeken in Warten is er een van. De band had in gala kleen afskeer van de squallennaam. Een grutte teleurstelling voor voetbalvereniging VV Aardegeer. De oefenwedstrijd tussen Telstar en het Turkse Kayserispor ging juist net terug. De Turken vonden het gas te lang. Maar dan markeert neer om de gas vindt Telstar, dat al de hele week in Aardegeer traint. Nevens de club uit Velsen en ik nevens VV Aardegeer, wie het zei dat Kayserispor gewoon net spelen voer. Haar trainer het eens zelfs het veld opwest. Hij stond daar bij dat pijltje daar. En er is er net waar geweest. En de lijn weer natuurlijk te zijn en toen de garage te haaien. Garage haaien. Plain out. De Turken binnen bij voortgaan zonder te spelen. Dat de teleurstelling van Telstar en de honderden fans. VV Aardegeer onderzoekt het nog op wat ze de kosten die ze maken hebben verhellig kennen. 2 jonkjes hadden verleden week de brand veroorzaakt op een sportcomplex in Oudenboon. Dat had de politie bekendmaken. Bij de brand gingen er 2 kleiboxen verlen. De politie kwam de jonkjes op het spoor naar tips van tjoeren die hier zien dat ze met vuurwerk boeten. De ouders van de jonkjes moeten alle gedachten de skeer vergoedje. Het oude VOC-skip dat in de visserijhaven van Haans leidt, wordt beter in de gaten houden. Jongeren broeken het skip als hinkplak. En dat is gevaarlijk omdat het skip heel verbaand is. De dieren binnen tussen onsprutsen op haar gedrag en de rommel die ze achterlitten moeten ze oprommen. Zelfvertrouwen, daar gaat het om bij het werklezenproject Loodswerk in Frencher. Vanmiddag weer de afsluiting van het project. Cursisten roepen door een catwalk om te leren dat ze zelfvertrouwen krijgen hebben en dat ze een sollicitatiepeteer onkennen. Likas Anita Visser, die graag aan de slag wil in de horeca. Ze zocht waarom op een goed hier. Een stukje zelfvertrouwen, een duwtje en heel veel sollicitatietrainingen gehad. Een goede brief opstellen, zodat je toch uitgenodigd wordt vaak voor een gesprek. Van 160 werklezen die het maaidoggen zit nog de helft midden in de training. 20 van hen hebben intussen een baan. Een kolonne van haast 6 kilometer onhistorische skippen vaart van het weekend door Friesland. Het evenement De Boot Giet On verwacht het meer dan 50.000 bezoekers. Alle jaren organiseert de landelijke vereniging ter behoud van historische bedrijfsvaartuigen een bijeenkomst. En dit hier voor het eerst in Friesland. Zo'n 200 oude skippen varen sneu van Snits naar Ljouwert. De vloot van het bootspektakel kwam Joeton in Driels. Dit is eigenlijk heel uniek. Dat er zo wat skippen bij elkaar komen. En dat ze dus ook nog varen. Dus het is Joet in Driels, mooi in Snits. En een sneun geven van Snits via de Zwette en via het PM-kanaal naar Ljouwert. En daarna gaan ze dan ook nog een keer terug naar 4 dagen naar Leer in Duitsland. Vanwege de boot Giet On moet verkeer in vooral Ljouwert rekken houden, maar bregen die het langer als gewoon waar iepen staan. En dan ben we daar onder waarsverwachting. Joen en vannacht is het restig en droeg waar. Het is een graad als 12. En morgen bewolkt. De zinnen die kunnen nog wel bijkomen. En het is morgen een graad als 18. En dit weer Nijs in het kwad. Meer Nijs, iederom zou horen. Graag om dadelijks.